Het is 100 dagen en dan is het natuurlijk de traditie om verkleed te komen. We hebben gekozen voor bouwvakkers. Ja. Dus, ja, we zijn gepast gekleed gekomen. Sessa, en waarom bouwvakkers? Ja, deels komt ook van onze richting, ingenieur. En ja, dat is wat theoretischer, maar we komen ook graag een beetje praktischer naar school. Ja. En ja, het is nu woensdag. Denk dat de effectieve dag de vrijdag is? Dan gaan we naar de brouwerij en dan gaan we naar Keerberg om daar te gaan bowlen. Ambiance! Oh, de schitterende mannen. Ja, ik heb daar constant ambiance mee. Meneer, waarom is dat een zalige klas? Ja, gewoon. Die zijn heel erg geïnteresseerd in alles en ik vind dat leuk om met z'n mannen samen te werken. Oké, goed. We zijn 6 elektromechanica en vandaag gekozen om ons te verkleden als bouwvakkers. Want dat wel een beetje past in ons thema van school, als technische school. Ja, maar waarom dan bouwvakkers en niet elektromechanicus? Omdat dat een beetje een stereotypisch beeld heeft van bouwvakker en daar kun je een beetje mee lachen. Dus vandaar. Ja. Wat is daar te lachen voor? Want ik krijg nu de bouwrichting over mijn... Er is niks te lachen voor, maar er zijn gewoon... Ja, zo het nafluiten van vrouwen zo is wel getypeerd daarmee, dus daar kun je een beetje grapjes mee maken. Dat gaan jullie toch niet doen? Nee. Dus jullie zijn met 4 in EM? Ja, we zijn met 4 in Dat is wel plezant, hè, man. En wat zouden jullie nog heel graag doen? Zo? Ik denk vooral bedrijfsbezoeken. Beetje ervaring. Een beetje ervaring opdoen in het bedrijfsleven. Is er de woordvoerder? We gaan snoekeren naar de cinema en het genieten van het leven, ja, in feite. Ja, ja. Oké, okay, maar ik wil toch zeggen dat jullie een mooi ensemble vormen. Dankjewel. Mooi ensemble. Het is vandaag skiën. Après-ski. En we zijn allemaal verkleed in skiën en après-ski. Ja. Anton aus Tirol. Ja. Ik ben zo toll. Yes. Ik ben zo schön. Ik ben den. Ik ben de Anton aus Tirol. Meine gigaschlanken Baden sind ein Wahnsinn wie die Madeln. Meine Figur, ein Wunder der Natur. Ich bin zu staunt und auch so wild. Ich treibe es heiß und eisgekühlt. Wippe ich mit dem Gesäß, schein die Hausmesse zu essen, wollen nicht.